Zijn aan het magneetvissen? Ik doe nu bijna 2,5 jaar, 1,5 jaar ongeveer. Dus. Waarom ben je toch begonnen dan? Ja, ik vond het wel leuk, want ik had het een keer op YouTube gezien en ik vond het wel leuk. Dus waarom niet? Ik heb geprobeerd. Gewoon het gevoel dat je niet weet wat eraan kan komen te zitten, dat vind ik zelf gewoon leuk. Dat je niet weet wat het is, maar toch wil je het eruit hebben. Omdat je dan denkt van, oh, je hebt er wat aan. En dan kan het soms iets leuks zijn, maar soms is het ook gewoon troep. Of iets als vaags, zoals een teddybeer met een ketting op zijn middel. Ja, die hebben we ook eens een keer gevonden, ja. Maar en hoop je hem op een knutterskat? Ja, eigenlijk wel. Maar ja, gewoon een kluis of zo met van alles erin, horloges en dat soort dingen. Maar als ze echt er goed uitzien en ze staan niet op slot, dan nemen we ze eigenlijk, of ik in ieder geval, neem ik dan bijna altijd mee. Maar als ze er zo uitzien en ze staan op slot, of niet, maar als ze er gewoon zo uitzien, ja, dan laat ik ze staan en dan hopen we dat de gemeente ze ophaalt of de oud-ijzerboer. Ja, of het wordt teruggegooid. Ja, hebben we ook al 4, 5 keer gehad met de fiets. Ja, die fiets hetzelfde? Ja, ik heb 3 keer die fiets eruit gehaald. En... Ik 2 keer. Ja. En wat was toen? Deze ken ik? Ja. Nou, niet weer hè. Niet weer. Het heeft al aan je voet, hier staat mijn om, hè? Ja, klopt. Nou, hier zitten er speciale dingen in wat ik leuk vind. Zoals een oud-70 prijsje. Van de kaaientocht? Oorbellen. Deze heb ik afgelopen week eruit gehaald. Een stuk van een ketting. En wat is het meest bijzondere was de voendast? Een Mercedes-sleutel. Die heb ik een dag later heb ik die ingeleverd bij de politie. Ik heb deze halter, heb ik. Ben je dan nog mee aan het trainen? Nee, nee, ik heb hem gewoon bij mijn spulletjes liggen. En een huls, met hier, is ook wel leuk. Een sleutelbos met 12 sleutels aan, die heb ik ook gewoon daar gevonden, dat is wel grappig. Met een Nintendo sleutelhangertje of zo eraan. Dus als mensen dat herkennen, dan kun je ze even naar Heer mailen. Ja. Ik denk dat hier weer fiets. Maar wat zeggen ze de meesten dan als ze dat joggen? Die vragen gewoon wat ik aan het doen ben. En sommigen worden een beetje boos. Ik weet niet waarom, maar... De meeste mensen die gewoon aan het winkelen zijn of zo, die vinden het altijd helemaal geweldig om te zien. Maar sommige mensen, als het dan bijvoorbeeld voor een winkel gebeurt, die worden dan boos omdat je het dan vies maakt. Maar het water maak je wel veel schoner. Dus, ja, als ik ben, dan moet ik zeggen tegen degene die fietsen in het water gooien, dat ze dat niet moeten doen. Dan hebben ze ook geen gezegd dat het voor een winkel vies wordt.